Hoe kan het Fries en andere regionale taal de kwaliteit van de zorg bevorderen? En wat betekent het voor de patiënt en wat voor de organisatie? Hoe dat thema organiseren, denkt hij het een lezing met een paneldiscussie op 9 november. En bij ons in de studio is voorzitter van Denkt hij het Jan Koster, onskoot. Goedemiddag. Middag. Ja, even voor de mensen die het net kennen. Wat is Denkt hij het, correct? Nou, heel kwart. In 2014 is er een wet over het gebruik van de Friese taal ondernomen. En eigenlijk betekent die wet dat er in Friesland het Fries en het Hollands een likwaardige positie hebben. En in die wet staat ook dat er een adviesorgaan komen moet, zowel voor de minister van Binnenlandse Zaken, die coördineert dat, en het provinciebestuur bij ons in de provincie, dus in het provinciehuis op Ljouwert. En dat adviesorgaan is Denktiet. Dus die heeft een wettelijke status om, zoals dat zo mooi heet, gevraagd en ongevraagd advies te gaan over oerheden. Dus ja, dat dus even heel kwad wat Denktiet is. Je zet er dan eigenlijk wat tussenin? Tussen de oerheid en de gemeente? Nou, tussenin dat suggereert dat wij een bepaalde partij, wij kennen op beleidsadviezen ervan, wij kennen ook controle dingen ervan, dat wij zeggen, bijvoorbeeld het bestuursakkoord Friese taal en cultuur, de BFTK, we een heel groot regelen we tussen provincie en Riek. Daar jouw wij ook adviezen door, dat wij zeggen, ja, je schroeit dat nou wel op, maar wij vinden eigenlijk dat warm wat. En uiteindelijk met zo'n bestuursakkoord ook in de Tweede Kamer akkoordeerd worden. Dus ik Kamerleden ken ik weer gebruikmaatje van uw adviezen. Zo, wij zijn geen actiegroep over het Fries. Wij zijn ook net een taalbevorderend instituut als de AFOEK of zo. Wij zijn puur een adviesorgaan. En naast uw adviezen vinden wij ook dat wij beziekje moeten om allerlei partijen niet veel, maar ook gewoon met de Friese burgers zo vol mogelijk in contact te komen. Om die Friese taal een steeds steviger positie in uw professie te gaan. Ja, want we hingen de correcte boeten de uitzending al even over dat het Fries, het leeft steeds meer, lijkt het wel. Ja. Komt ik intro wel eens in het nice dat probleem is wat een groot woord, maar dat mensen net in het Fries praten maaien of dat ze net in het Fries ongesprutsen worden maaien. Is dat dan echt iets waar je mee dwaande houden? Ja, zeker. En een mooi voorbeeld ervan is bijvoorbeeld in Triocht. We komen straks nog even op een lezing. Maar Vliedenier hebben wij extra lezing gewoon. Die gaan over het gebruik van het Fries in de Rjochtspraak. Dat hebben we gewoon in het gebouw van het Rjochtshal Williauwert. En desjoost dat er heel probleem binnen om het Fries in de Rjochtzaal te krijgen. Want dan praat een Rjochter, die versteert het net of weet ik wat. En wij zeggen, ja, daarmee het probleem net lezen, dan moest die dingen oplossen. Dan moest aan de voorkant de verzwaring dat er wel een Rjochter zit die het Fries versteert. Of dat er een tolk is die dat dwang kent. En de achtergrond ervan is eigenlijk heel simpel. Als je in een bepaalde situatie zit, in de zwaarheid dat net oors, je kan je het beste uitrieën in je membetaal. En als je wend bent om Fries te praten, dan kun je het beste omgaan in spannende situatie, want het zal leuk is net dat je voor de Rjochter staan, of dat je in het ziekenhuis lezen. Als je dan ook nog van, ja, maar u spreekt toch ook wel Nederlands? Dat is hetzelfde als wij een Nederlander vreden, maar u spreekt toch ook wel een beetje Engels? Dat is, maar ook kerst in verhaal langs zo goed net kwijt, als in die eigen taal, best door de hele dag gebruik van makkers. Dus daarom vinden wij dat heel wichtig. En daar hebben wij dus ook advies noemen. Dat klopt. Ja. Voor hen dus in het rug, nou over de zwaar. Zo'n lezing, hoe ziet dat krijgt uit? Nou, dit is de derde keer dat we zo'n lezing horen. De eerste twee hielden we steeds. Het is echt 2 uur, dan is het gewoon klaar. Daar hielden we 2 sprekers. Een haatspreker en een tweede spreker, zeg maar. En een discussie met de CL. Werd nou een beetje een oren invulling, joh. Er is één haatspreker, Nienke Boonstra is dat. Die is ook wetenschapper in de verpleging zwaar, zeg maar. Dat is in Utrecht, een universiteit. Is ook lector hier bij Stenden, NL Stenden, in Ljouwert. En die heeft onderzoek die en die zal haar ondervindings daarover vertellen, zeg maar, als spreker. En daarnaast hebben wij nog een soort paneldiscussie. Dus dat hebben we een beetje oor zoals de vorige keren dingen. Met 3 panelleden.
zit een uroloog van Nijsmellingen zit erbij. Zit ook iemand bij die het zelf bij het GGZ heeft hij een protte ondervinding als patiënt, zeg maar. En die het van daaruit zijn werk ervan maken. Dus die is nou een soort ervaringszaakkundige die orenmeester bij begelaat in. En eigenlijk is dat natuurlijk heel mooi als die nu de praktijk heeft, die dat helemaal kent van. En we hebben nog hier vanuit Nijsmellingen is dat die ben echt bezig met een wat onderzoeken om te zien van hoe kun je die taal nou echt goed broeken. Noffelijke taal hiet dat echt dat ze op die manier mensen volle meer op hun gemak en weet ik wat hun verhaal beter kwijt kennen. Om die zorg eigenlijk kwalitatief te verbeteren. Want daar gaat het dan feitelijk om. En uiteraard werd de discussie met de sale. Dat vind je altijd heel goed. Want dat is echt wel leuk we hebben een heel verskaat hoe mensen die in de sale zitten. Op de ommelding zorgen. Er zitten politici bij, Kamerleden, Tweede Kamerleden. De deputaire komt, Eke Volkerts. Vind ik ook heel mooi dat die komt. Maar ik heb uit de zorg zelf, uit de ziekenhuizen, vanuit huisartsenpraktijken, de GGZ. En dat is mooi dat je dat verskaat hoe mensen bij elkaar brengen in zo'n lezing. En we zitten inmiddels op zo'n 70 ommeldings. En we hebben een weekend te gaan, dus er kennen wel wat bij. Zijn wel rond de Nijsmellingen. Ja, dat is groot genoeg. En hoop je dan ook tot naar je inzichten te komen in dat soort gesprekken? Absoluut. Dat is sterker nog. Wij hopen dat we dan een aantal conclusies loeken kennen. Die we letterlijk bij broeken kennen voor uw advisering om beleid te maken. Want uiteindelijk moet je die dingen wel vastlezen en regel je in beleidsregels. En om hier een voorbeeldje aan hoe het jocht, wat ik van Vlietnier. Daar zijn initiatieven nou uit naar voren komen dat er een werkgroep moet ontstaan tussen de rechtbank, het hof, Denktijd, maar ook met de rechter zelfs. Om te zien hoe kunnen we dat Fries nou het beste verbeteren. Nou, wij hopen eigenlijk dat in de zorg deze keer extra gaat, dat er dingen uit naar voren komen, dat we ze kennen van Mr. Als we dat en dat nog horen, dan kunnen we een stap voor u doen. Jan Koster, hartelijk dank voor de toelichting. En ik wens je een soort succes volgende week. En hopelijk komen er nog wat mensen bij die nou denken, ik wil er om mij praten. Ja, misschien mag ik dat nog even zeggen op uw website, denktijd.vrl. Denktijd met T-I-I-D, op zijn Fries. .vrl, de kun je melden en van harte welkom.